Een gezellige stad, een warme stad, een culinaire stad. Hier is alles. De Hasselse binnenstad is mooi versierd. De winkeliers zijn er klaar voor. En de mensen ook. De jacht op kerstcadeautjes is geopend. Ja, een beetje. voor de familie, hè. Ja, we kwamen nog een paar cadeautjes zoeken en Hasselt is niet zo ver van thuis, dus we dachten we gaan daar eens kijken. Ja, wij zijn vandaag met een trein met 3 zussen naar Hasselt gekomen. Om hier inderdaad te komen kijken naar Winterland of zoiets. En dat hebben we dan gedaan en voor de rest hebben we gewoon shoppen geweest. Ja. Ja, het is fijn winkelen. Ja, echt waar. Dat vind ik wel, ja. En zeker, ik ben heel blij met de Inno hier. Want daar ging ik vroeger voor naar Antwerpen. En ben ik wel heel blij dat dat nu hier in Hasselt is. Maar voor de rest, keuze zat, echt wel. Ook in de kleine zijstraatjes vind je heel wat leuke en exclusieve winkels. En een aantal opvallende pop-up stores. Deze pop-up store is open tot eind december en we verkopen elektrische kinderwagens van exclusieve merken zoals Bentley, Mercedes, BMW, Audi, Hummer en enkele classic cars. Ik vind het eigenlijk prachtig. Ja, dat is wel een beetje groot voor onder de kerstboom. Ja, waarom niet? Er is ook plaats langs de kerstboom. Hè. Naar wat ben je zo al op zoek? Naar een cadeau voor mijn vriend, maar die weet niks wat hij wil krijgen, dus het is heel moeilijk om iets te vinden. Dingetjes die ze niet verwachten. Maar dat kunnen ook wel pyjamaatjes en zo kunnen er ook wel tussen zitten, hoor. Maar we kunnen niet alles kopen als we samen zijn, hè? Het juiste kerstcadeau kopen is niet gemakkelijk. Maar met de Hasselbon zit je altijd goed. Je vindt hem bij de dienst toerisme. Je kan er in meer dan 160 Hasselse zaken mee betalen. Bij het kerstshoppen hoort natuurlijk ook lekker eten en drinken. Patekens eten, ja. Want we komen juist van bij patekens eten. Het is wel niet koud genoeg voor je meester, maar dat hoort altijd bij kerstmis. En dat is de beste drank eigenlijk, dat en glühwein. Dat zijn de 2 dranken die bij kerstmis horen. Ik was juist aan het zeggen, waar gaan we iets drinken? Maar we gaan op de markt, dan zien we wat meer. Zondagnamiddag zijn de winkels open. En op het Kolonel Dussardplein is er een midwintermarkt. Wie parkeerstress wil vermijden, kan gratis de bus nemen van de parking aan de Koning Boudewijnlaan naar de binnenstad. Ook na de kerstdagen is het nog alle hens aan dek voor de Hasselse handelaars. Want op zaterdag 3 januari starten ook de solden. Zondag 4 januari zijn daarom de winkels uitzonderlijk geopend in de namiddag. Oh, what fun it is to ride in a one-horse